2 keer 12 jaar voor moord op Seri Papaya. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. De 26-jarige Michelangelo K. en de 18-jarige Sunil J. zijn allebei veroordeeld tot 12 jaar gevangenisstraf voor het doodschieten van Charleston Bonito. Dat gebeurde vorig jaar in juni in Seri Papaya. Ze werden ook schuldig bevonden aan moord en verboden wapenbezit. Er was 14 jaar gevangenisstraf geëist, maar de rechter heeft dat verlaagd naar 12 jaar. Maar voor de rest had de rechter geen twijfels over het feit dat de tweede moord hebben gepleegd. Hij hield er ook rekening mee dat beide verdachten bewapend waren. Michelangelo begon meteen op het voertuig te schieten zodra het stopte, terwijl Sunil aan de andere kant stond en eveneens begon te schieten. Dat is allemaal gebleken uit de nabootsing van de moord. De twee hebben gericht geschoten op het slachtoffer en daarom hebben ze deze straf gekregen. Dat gebeurde op klaarlichte dag en met koelbloedigheid. Voor de rechter was het ook telde het ook mee dat de twee geen enkel spijt hebben betoond.